8000 zondagdagen geen Alverstedentocht. En als die net voor 8 februari dit hier houden wordt, hebben we de langste periode meemaken zonder de tocht der tochten. Het wie inspiratie voor het boek 8070 dagen wachten op de Elfstedentocht. Niels Krekt is het dus presenteerd in het Eerste Retrietmuseum in Hielpen. En verslagjouwer Arjen Boslaar die is daarbij. Ja, Arjen, het boek is dus Krek hoe langer. Waar is het onbeen? Nou, het is onbeen het boek onder de laatste winnaars. Dat zijn Henk Angenent en Klasina Seinstra bij de Frali. En het is ook onbeen aan Reinier Paping, want die had op dit stuit nog het record in hand. En ja, tot 8 februari kan het dus nog wezen dat ze bloot. Nou, toch bloot het wel een beetje apart, want het is een nieuw record. Hè? De langste periode geen Alverstedentocht. Daar kun je leukere boeken bedenken. Wat vinden de oud-winners ervan? Ja, het is inderdaad, het record in de sport was net hevels. De sport draait om records, maar juist nou net deze. We hebben natuurlijk de meesten die het boek onbeen kregen, Henk Angenent, Klasina Seinstra en Reinier Paping, hebben we ook even vragen wat ze ervan vonden. Want eigenlijk vies het toch wel spietig dat dit boek ter kamer is. Dit wordt samen zeggen. Dat is veel te lang. Ja, het wordt hier volle jaren een tocht wezen, maar... Jammer dat het er nog net geweest is. Dus ja, ik ging er nog helemaal net stilstaan dat dat dus nog zo was. Zo. Maar het is natuurlijk heel erg jammer dat er nog nooit weer een keer geweest is, de Elfstedentocht. Ik, maar ook heel veel wedstrijdrijders en ook heel veel toerrijders met mij. En ik denk 15, 16 miljoen Nederlanders hopen natuurlijk dat hij al lang een keer gereden had geworden. En voor mij gebeurt het nog voor 8 februari, maar dat zit er niet in helaas. Maar dat het nog een keer naar Elfsteden komt. Ja, daar hoopt u op? Ja, daar hoop ik op. We hebben een korte intensieve winter, we hebben klimaatverandering, alles is zoals worden. Maar we weten ik vanuit 2012 wel dat het nog steeds vriezen kan en dat het ook in 14 dagen gebeuren kan. Het is aan de ene kant bijzonder, maar aan de andere kant, ja, ik bedoel, ik gun het iedereen. En nou ik, mijn skaatsploeg, het zo mooi werd dat die meiden een rieden maaien. Zelf, mijn gevoel zegt dat we maar ergens tussen 22 en 25 gaan rijden. Dat is eigenlijk wel een beetje de cycli waar we in zitten. Het is nu eigenlijk te snel naar de periode 2010-2012. Dan hebben we natuurlijk 5 keer achter elkaar een Nederlands kampioenschap gehad. Ja, en dan zit er altijd wel een cycli tussen van een jaar of 10, 12. En dat is eigenlijk nu gewoon te snel. En dan ga je toch ergens 2022, 2025 uitkomen. U kunt niet wachten volgens mij. Nee, want ik wil hem toch wel graag beleven. Ja, voor de televisie, hè? Oh, wat zoen wij dat al hier graag wel televisie of gewoon er echt bij wezen. Hey, maar dan even hoe dat boek in, want daar draait het vanzelfs al hier om. Wat is het dan voor boek worden? Nou, het is een boek. Ik zou dat de titel 8000 zondagdagen wachten. En als het goed uitrekent is dat 22 hier en 23 dagen. Het huidige record is dus 22 hier en 22 dagen. En ja, schreeuwer Jurrit van der Voorn, ik doe het maar even in het Nederlands. Dat is een boek aan de hand van 11 thema's. Dat kon ook niet anders, hè? Ja, noem het maar een 11 verhalentocht door de Elfstedencultuur. Dat moet in 11 verhalen. En wat is nou in die zin het bijzonderste wat u bent tegengekomen in uw zoektocht naar die verhalen? Ja, heel bijzonder is een schets bij het historisch centrum Leeuwarden bewaard uit 1747, 272 jaar geleden, van het bruggetje van Barthlehiem. Niet zoals het nu is, want dat ding is al heel vaak afgebroken, opnieuw opgebouwd. Dat heb ik helemaal kunnen traceren via oude kranten, hoe dat ging. Maar 272 jaar oud, het bruggetje van Barthlehiem. Het icoon nu van de Elfstedentocht is al zo oud. En dan moet je daarbij denken dat de oudste melding van de Elfstedentocht van 1749 is. Over een zekere pier die op 1 dag langs alle 11 steden in Friesland heeft geschaatst. Die pier is onder dat bruggetje doorgeschaatst dat geschetst is in 1747. Dus u heeft het bruggetje van Pier teruggevonden? Ja, zo zou je het wel kunnen zeggen. Ja, dat laten we dan het bruggetje van Pier noemen. Alleen zoals het bruggetje wat het nu is, daar heb ik wel van gezien dat het in ieder geval in 1939 nog een keer helemaal is gerenoveerd, opnieuw gebouwd. Want dat ding stort op instorten en dat is toch wel echt heel erg jammer als er net een Elfstedentocht voorbij komt en we zakken met z'n allen door de brug en door het ijs. Het zijn natuurlijk, heel veel mensen zeggen, ja, de totale gekte die we in 1997 hadden, dat was natuurlijk bizar. Dat was zo groot. Als de tocht nu weer komt, dat wordt een chaos. Is daar vanuit historisch perspectief iets van te zeggen? Nee, het is een historicus niet gegeven om heel erg ver in de toekomst te kunnen kijken. Daar ben ik heel slecht in. Maar wat ik wel vind is dat je heel goed kan vangen hoe een maatschappij in elkaar zit door middel van een Elfstedentocht. Ook die niet gereden is. Dat we er nu van uitgaan dat het één grote chaos zal worden, is eigenlijk zoals Nederland op dit ogenblik in elkaar steekt. We zijn zo bang. We zijn bang dat via de sociale media dingen misgaan. We zijn bang dat iedereen naar Friesland komt en dat de hele boel ontploft. Ja, het kan inderdaad misgaan. Maar het kan dan ook nou net dat feest zijn waar we nou al zo lang op zitten te wachten.
En voorspellen heeft geen zin. Niet wanneer die komt en ook niet hoe die zal zijn. Het enige wat het voorspelt is dat het alles zal zeggen over de tijd waarin het zich afspeelt. Nou zeggen heel veel mensen, het hoeft maar 2 graden te vriezen of de wereld draait door, trekt Erbe Wennemars alweer aan tafel en de Elfstedenkoorts breekt uit. Maar dat is helemaal geen nieuw fenomeen, hè, die Elfstedenkoorts. Het woord Elfstedenkoorts, ja, daar hou ik dan van om dat uit te zoeken natuurlijk. Ik heb een heel hoofdstuk over Elfstedentaal. Waar komen alle begrippen uit de Elfstedentocht vandaan? Was in 1933, stond het in de krant. In 1933 is ook net het jaar waarin voor de eerste keer de Nederlandse radio live de verslagen uitzond van de Elfstedentocht. Dan moet je proberen voor te stellen. Voor had je kranten en films en die hadden allemaal vertraging met het brengen van nieuws. Radio was het eerste medium ooit waarmee je rechtstreeks kon horen wat er aan de hand was. De inwoners van Maastricht wisten dat Auke Adema ging winnen in 1933. Wie er toen won. En dat was zo nieuw en daardoor is in heel Nederland is de Elfstedentocht populair geworden. Omdat iedereen het kon horen en is het woord Elfstedenkoorts ook van die tijd. Dus in feite is het de schuld van de media dat de Elfstedenkoorts ooit is uitgebroken en elke keer weer uitbreekt. Ja, je mag het schuld noemen, maar ik weet niet of het zo negatief is. Het is geen rechtszaak, maar ik zou het meer zien. Het is de bijzondere dynamiek die bestaat tussen media en Elfstedentocht. Waardoor er altijd zo verschrikkelijk veel belangstelling voor is. En dat het heel opvallend is dat al bij de eerste Elfstedentocht in 1909, wat nog echt een Fries verschijnsel is, dat alle grote nationale kranten, de Telegraaf, het Algemeen Handelsblad, de Nieuwe Rotterdamse Courant, ze waren er allemaal bij. En ze schreven allemaal verschrikkelijk lange stukken over iets wat voor de eerste keer was. Dat geeft al aan dat de Nederlandse pers, de Hollandse pers, al in 1909 het razend interessant vond. En dat is alleen maar groter en groter geworden dankzij de media. Ja, dat fenomeen Elfstedentocht is tegenwoordig zelfs zo populair dat half augustus, als de mussen van het dak vallen, Bart Lehiem trending topic op Twitter kan zijn. Zo is het ook. Ja, dat is toch, we hebben een nieuw begrip, hè, het Elfstedenjargon. Elfstedenzwemmer. In 1989 is het trouwens ook al eens gebeurd, hè, dat mensen de Elfstedentocht hebben gezwommen, maar dat was in een estafettevorm. Maarten van der Weijden probeerde het in de eerste keer in zijn eentje, maar dat geeft aan. Zuid-Holland heeft ook Elfsteden. Hè? Daar kan je dus ook een Elfstedentocht houden. Zou je hem ook kunnen zwemmen. Maar dat raakt niet aan het gevoel van eeuwenoude tradities die de Friese Elfstedentocht wel heeft. En dan is het heel bijzonder dat Maarten van der Weijden ervoor zorgt dat dus Bart Lehiem trending topic wordt bij plus 22 graden. En wat krijg je dan? Op de koudste dag van de koudste winter van de 20e eeuw heeft iedereen het over de Elfstedentocht. En in de warmste zomer van de 21e eeuw heeft iedereen het over de Elfstedentocht. Hij is altijd dichtbij, ook al is hij nog zo ver weg. Wat is nu uw persoonlijke favoriet of hoogtepunt buiten het bruggetje van Bart Lehiem? Wat is uw favoriete verhaal in dit boek? Ik heb een heel mooi verhaal gevonden in de Volkskrant van 1954... waarin prachtig werd beschreven waarom die Elfstedentocht nou zo bijzonder is. En daarin kwamen ze met het voorbeeld van een politieagent die in zijn vrije tijd ook een goede sprinter was. Kampioen van Nederland op de 100 meter. Maar alleen maar op het moment als hij voorbereid was. Als hij zijn spikes aan had. Als hij op een atletiekbaan stond en wist wanneer hij moest starten. En dan komt er een jongetje naar hem toe, een kwajongen, die haalt een rotgrap uit. En dan zegt die politieagent, jij kom eens even hier. En die jongen rent weg. En ja, maar hey, wacht even. Ik ben politieagent en ik ben de sprintkampioen. Maar hij heeft geen spikes aan. Hij heeft geen atletiekbaan voor zijn neus. En dat jongetje, dat rent weg en dat wint. Dat jongetje, dat is de Elfstedentocht. Dat is degene die in de natuurlijke wereld zich het beste staande kan houden. De sport is eigenlijk een nagebootste wereld, zo schreef de Volkskrant. Met een dak erop vaak. En als het slecht weer is, dan gaat het niet door. Maar de Elfstedentocht, of de berg beklimmen, of het kanaal overzwemmen, of tegenwoordig de Elfstedentocht zwemmen, dan duik je de natuur in en dan moet je maar afwachten hoe het met je gaat. Daar kun je je niet op voorbereiden, daar heb je geen specialisme, dan moet je alles kunnen. Zoals Reinier Paping, als Henk Angenent, als Klazina Zijnstra, dan moet je alle facetten beheersen, maar je weet echt niet wat je te wachten staat. En dan schrijft de Volkskrant, die mensen die de tocht uitrijden, die staan dichter bij de werkelijkheid dan de kampioenen van de sport, want die doen het in een nagebootste omgeving. En daarom, de kwajongens van de sport, dat zijn de winnaars van de Elfstedentocht. Komt u nog een keer? Jazeker, de 16e Elfstedentocht zal worden gereden. We hebben vaker gezien dat er heel lang geen Elfstedentocht is geweest. Hij komt, maar vraag me alsjeblieft niet wanneer. Nou ja, dat is de vraag, Roelof. Wanneer komt die Elfstedentocht, die section er? We hebben er 15 hoorn. Nou, er is maar één man die die vraag beantwoordt, en dat is vanzelf Piet Paulusma. Piet Paulusma, eerst maar eens de section de tocht. Voor 8 februari, zodat dit record nog in beeld bloot. Zal dat slagje? Ja, maar luister, in zo'n jongen hebben we in 14 dagen vrede kennen. En dan wist dat het nog langer dan 14 dagen wordt voordat het 8 februari is. Ja, dat mag je afwachten. Je weet net hoe zijn winter houdt en wat er precies baat met de winter. Maar het wordt wel winter het weekend. Dus ik kan daar nog geen antwoord op gaan. En ik zal nooit een antwoord gaan over wanneer dat een Elfstedentocht komt en dat het Elfstedenbestuur.
Maar, dus het wordt winter. Het is winter, ja. Die weekend matige frost. Is er een afwachting wat debat, maar het is wel spannend. Dat er nog een echte stevige winterperiode achterbij komt. En ik vreeg direct aan de schreeuwer, Jurrit, komt er nog een keer? Hoe stond erin? Komt er nog een keer? Ja, trein niet, ik ben CNR, maar in begrip van deze winter zeg ik ben een zoneer. 1 of 2 keer. Daar ben je ook bij. Collega's zeiden net vanwege de opwarming, maar ik denk dat de opwarming ik extreem jan ken en dus ik een halve stertocht. Nou, Roelof, collega's van Piet Paulusma wil net zo stellig wijzen, maar Piet zelf is stellig, hij komt nog een keer.